goede mensen, moet je met hem naar de Friese Vlogger. Laatst zie ik natuurlijk een video maken. Het had hier alle kenmerken van een zebrapaard. Zie maar hier. En er zijn witte strepen. Maar dit zebrapad schijnt dus net een officieel zebrapad te wezen. Aangezien, dat wist ik zelfs echt net. Ja, er is geen boer tussen zit. Toen kreeg ik een bericht van Margot is het, hè? Ja. Dus zij is van, nou dat klopt net helemaal was toen zij. Nou, we rijden er even naartoe en dan zal ik je een voorbeeldje laten zien waarom dat mede ook niet zo is. Toen kom je nou bij de Blok Spoor natuurlijk, is het een heel mooi bordje van, is het een bordje van, het is een zebrapaard. Maar dan komen we een stukje verder en dan hebben we weer een... Ja, hebben we weer een zebrapad. Wie is dit niks? Er staan er strepen op de weg. Ja, er staan strepen op de weg, maar ja, hier mag je toch aannemen dat het een zebrapad is? Ja, dat is een beetje de wet. Nou kijk, als ik ga hier even stilstaan. De wet mag. Kijk, nou hebben we hier ook een zebrapad, toch? Ja, ja. En waarom is dit wel een dan? Nou, wat ik zeg aan de orenkant, dat zeg ik toevallig laatst, deze zit net aan deze kant. Nee. Alleen van die kant zit een bordje, van die kant. Ja. Maar dan zou het vanaf deze kant geentje zijn. Nee. En vanaf die kant wel. Nee. Dat is raar toch? Ja, dat is heel vreemd zijn. Ja, dus dan moet ik hier niemand voor laten en dan staan ze halverwege en dan laten ze wel voor. Ja, dat is Dus dat is je gek. mag eigenlijk moeten zeggen van, als het streep misschien dan is het een zebrapaard. Ja, als één partij van de deelnemers van de weg maar kan denken dat dat zo is, ja, dan moet je met z'n allen met z'n allen daarop reageren. Maar als ik dan morgen een streep op het dik begin te zetten, als een zebrapaard. Nou, in Weerdum, we kunnen er wel eens even heen rijden. Waar? In Weerdum, daar staan zelf getekende haaientanden op de weg. Oh, ja. Door iemand. Maar dat is zeker wel dat je daar dan gewoon moet stoppen. Ja, hè? Ja. Ook ben zelf getekend. Ook al ben je zelf getekend. Hier zit ik aan een bordje. Hier zit ik aan een bordje. Nee, hier zit ik aan een bordje. Ja, ja. Maar hier heb ik weer haaientanden ook. Oh ja, ja, Dus ja. op zich zou ik dat het dan ook weer duidelijk moeten maken. Maar Ja. nee, dus kijk, dan mis je toch best wel weer heel veel. Hier zit een bordje hier, hè? Die, Ja, en aan de andere kant ook. Ja. Maar toch is Hier, ik weer een bordje, zo. Hier zit ik weer een bordje, ja. Maar ja, toch is het dan die eerste, is toch ook wel een zebrapad. Ja, maar die hele theorie dus van de mat een bordje bestien, die klopt het net. Nee, die klopt niet. Dat maakt het niks uit. Nee. Dus voor ik zo in Hongarije op een zebrapaard, als die net een bordje biedt, dan zal de rechter net zeggen van, ja, je wakker liek meneer, Ja. je moet er al niet de kent. Kijk, het is natuurlijk een ander verhaal dat als het sneeuwt en het zou helemaal bedekt liggen met sneeuw, dan is het niet zo dat je hem nog ziet. Dus dan was hij er of zo. Nee, dan heeft niemand hem kunnen zien. Dus ja, dan is hij er ook niet. Als er dan geen bordje bij staat, dan is het, dan is het natuurlijk een heel lastig verhaal. Ja, dat is nou hier. Dan ben ik even die straat kwijt en dat heet bij die bloemist. Hier op die water, of? Nee, ja, in Huizen bij de bloemist. Daar heb je zo'n zelfgeschilderd, kijk uit, overstekend wild. En dat is een soort luipaardachtige, hoe noem je het, een zelfgemaakt bruin zebrapadachtig ding. Dat is geen zebrapad. En is het een regenboog, is het ook geen zebrapad. Nee, een regenboog. En een zebrapad, of een voetgangersoversteekplek is het dan officieel, is zwart-wit. Ik zeg het laatst inderdaad, hier mensen hier inderdaad een regenboogvlak maken van een zebrapad, maar Ja. dan is het geen zebrapad meer. Dan is het, moet nee. ik geen Florida. Nee, dat is inderdaad dan niet. Maar goed, er zit natuurlijk ook wat ik ooit een keer geleerd heb volgens mij in het verkeer, of in ieder geval in het verkeer, ik zit dagelijks in het verkeer, maar ik bedoel in het tier dat ik rijles hiervan, dat ik een soort van hoffelijkheid is, bijvoorbeeld dat een bejaarde mevrouw of iemand met een rollator. Nou, dat is wel iemand die slechte been is. Ja. Of slechtziend, hè? Dus er loopt iemand met een geleidestok of een rollator inderdaad. Dan moet je ze overal voor laten. Ja, hè? Ja? Ook al is er geen zebrapad. Maar moet dat ook? Ja. Moet? Ja. Oh? Oh. Oh, Ja. mat zelf, bliksem. Ja. Oh, maar ik moet goed opletten. Maar goed, Dus dan mag ik zeggen van het is een stok, het is een rollator. Slechte been inderdaad. Maar iemand in een rolstoel dan weer niet. Die niet te been is, zeg maar. Ja, dat is dan weer gek. Rolstoel niet? Nee. Oh, met een bestuurder vind ik. Ja, dat is weer... Nou nee, dat is ook geen bestuurder, maar het is... Oh, ik dacht even weer in Vossenparkwijk. De squal is precies hetzelfde als in de Vossenparkwijk. Ja. Oh ja, dan gaan we weer naar de Leeuweringstraat. Hoe heet dat? Ja, daar zit... nu inderdaad, gaan we de Merelstraat in. Ja, dit is de Vogelbuurt. De Vogelbuurt. Oh ja, een extra spiegel hier. Werking daar eens in.
Dat is een ogenspiegeltje, dus als je die goed stelt, dan kan jij kijken of ik wel kijk. Ja. En dit is gewoon je achteruitkijkspiegel. Extra achteruitkijkspiegel. Ja. En je hebt ook daarbuiten natuurlijk, ja. Hey, spiegels, jongen, dat is niet een spiegel, ja. Huis van spiegels. Tjo. Ja. Nee, maar normaal als je ernaast zit natuurlijk, kan je niet... Nee, dat is net iets aan zitten zien natuurlijk. Nee, dus ik moet inderdaad... Want toen was het ook een beetje in de gaten houden, meestal sjouwen. Ja. Albert de Boer zei vroeger altijd mee van, hij zei van, oh, zo is een mooi Ferrari daar en hier gewoon jongen. Dat weer een beetje een grapje, maar goed. Ja. Had wel werkelijk ook. Maar ik ben de eerste keer weer zakken, maar goed, dat kon hier net vol om. Maar... Nou, ik hoorde laatst wel een leuke tip inderdaad Ja? van een collega rijschoolhouder. Dat als leerling inderdaad te weinig kijken of te laat kijken of bijna niet kijken of zo. Ja. Hij zegt, dan zet ik ze gewoon eventjes uit de auto en dan zeg ik, doe je ogen maar dicht en steek maar over. En dan zegt hij, ja, dat doe ik niet. Ik zeg, nou, waarom doe je dat in een auto wel? Oh ja, bliksem. Nou. Hey, als je loopt, kijk je toch ook voor je dat je oversteekt? Ja, maar ze staat maar in haar die echt eigen tegen door de oor steekt. Ja, nou, dan hou ik ze wel tegen, maar dan moet je misschien ook stoppen met autorijden. Ja, dat was... Als je dat overweegt te doen, dan... is misschien... Dan was deze een psychologische test aan misschien. Ja. Jeetje. Maar nou, door al het kletsen rijden we de verkeerde kant op en ik wou richting het station, maar oké. Oh ja, maar we aan de andere kant. Daar komen we. Het station, ja, ik zo'n mooi plakje, hè? Ja, want daar gaat het natuurlijk mee dat wie tenminste zat, je willen het ding hebben, dat shared space-achtige natuurlijk, hè? Ja, snap Hoe dat voor een rijschoolhouder, shared space? Want ja, ik ben er weinig regels op gezeten, maar ik moet zelfs een beetje nadenken. Nee, nou, op zich... ja, wat het mij zegt is dat je alleen maar rekening houdt met gewoon heel veel weggebruikers daar zo. Ja. En, maar dat allereerste stukje naar het station toe, daar is ook een soort oversteekplek, maar geen zebrapad of geen... ja, dus mensen denken daar wel eens dat ze voorrang hebben, maar dat hebben ze niet. Ja. Nee, dat klopt. Nou ja, dus daar moet je rekening mee houden, maar... nee, dat klopt, ik steek er zelfs in mollen zo, ja. Ja, ik vind het wel een... ze kunnen dat iets anders regelen, denk ik, als gemeente. Om die doorstroming daar wat beter te krijgen. Misschien is het bedoeld dus om de doorstroming in te houden. Ja. He? Dat kan natuurlijk ook, hè? Dat je gewoon bewust zegt van ik wil het net zo snel gaan, want dan kun je misschien met de meeste deel. Nee, nou ja. Toch? Maar er zijn niet heel veel alternatieve routes of om in de stad te komen of om in... Dus ja, het staat daar altijd vast, dus mensen blijven het toch gebruiken. Ja. Dus er worden nog steeds fietsers aangereden. Dus hebben we toen dat fietspad aangepast voor ik weet niet hoeveel geld. Maar dat heeft dus blijkbaar niet geholpen. Dan denk ik, dan zou ik daar toch iets anders voor verzinnen. De tunnel. Nou ja, dat had ik meteen gedaan, denk ik. Maar tunnel. Een tunneltje. Maar nu, als je het op zou willen lossen, nog redelijk voordelig of zo, dan zou ik er toch gewoon een verkeerslichtje bij zetten, denk ik, voor die fietsers. Nou, ik las een artikel in de Autokrant inderdaad, hoe de gevaarlijkste oversteekpunten in Friesland, hè, de gevaarlijkste weer dan bij, dat weer bij Jistrum in de buurt. Als die zijn garage Fries, en dan kan ik denken. Ja. Want en wat ze gevaarlijk maken, is dat er auto's met hoge snelheid rijden op een gelijkvloers oversteekpunt, echt met fietsers, waar je nog geen stoplucht of niks is. Dus ja, dan is gewoon door als fietser daar, die 80 en als fietser mag je gewoon op hetzelfde ding oerstekken. Ja. Het veiligste is een tunnel natuurlijk. Ja. Dus dat is net met elkaar in aanraking komen kerst eigenlijk. Ja, dat klopt. Nou, dan mogen we alle fietsers gewoon in een tunnel stappen. Dus hebben we Marsum ook gedaan, hè, eigenlijk, tunneltje. Ja, in? Marsum. Is die Marsum met dat, ja? Onder de rotonde door, ja. Ja, of heb je het Europaplein bijvoorbeeld. Toch het Europaplein? Ja, hebben ze dat ook gedaan. Toch? Ja, dat is het Europaplein dat loopt. Ja, nee, maar ik bedoel echt in Marsum. Oké, daar kom ik net zo vaak. Marsum uit, de rondweg, ja. Nee. Oké. Nou, we toch niet zijn, begin ik maar even weer. Ik je vertel je, we gaan helemaal weer... Ik zie wel van jou, Jerry. Ja. Kom je nog eens ik nooit, Jerry? Ja, links. Het huizen met het ding, net. Dit is huis. Ja. Even kijken, wat zegt dat bord daar? Oh, ze hebben hem omgedraaid. Ah, wat goed. Deze is van de week veranderd. Oh, dat vind ik. Nou, maar dit is goed. Nee, dit is goed. Oké, we slaan hem op. Het is goed. We slaan hem op. Ja, we slaan hem op.
Wat is Nee, wat heel lang was dat dit was eenrichtingsweg. Ja. En dan stond dit bordje de andere kant op. Ja, dit is de pijlbord. Ja. Die stond de andere kant op, dus dan zou je daar tegen. Oh, ze zien ook een oorrieden. Zei je tegen elkaar. Oh, gezellig. Maar die hebben ze weer aangepast. Oh, ja. Dus heel lang is dat verkeerd geweest. En dan weer vriendin ook een mooie vraag. Zei van, hé, wat klopt hier niet? Ja, dat heb ik al eens gedaan op kinderen. Ja. Ja. Dat, Ja, de bestuurste stad natuurlijk heel anders druk. Dus ik zit heel vaak eigenlijk vaak in de stad, ben ik toch op de fiets. Vanuit een autoperspectief is het natuurlijk ook bij oors dan vanuit een fietser of een lopersperspectief natuurlijk. Ja, dat klopt. Dat klopt zeker. En vroeger week nog wel dan moest ik aanrijden en hier is altijd het Drachsterplein denk ik. Dat weer een beetje de spannende moment, zeg ik maar zeggen. Ja, dat werd ze nou de aquaduct maken, het Escher aquaduct. Vroeger weer dat van wie het Drachsterplein, toch? Ja. Wat is nou tegenwoordig een beetje de angstgegner voor de afrijdende persoon? Ja, we hebben wel een aantal plekken in Leeuwarden die je een keer gereden moet hebben voor je examen. Dat is bijvoorbeeld het Oostergoopplein. Hè? Als je van de krant naar de McDonald's, zeg maar. Oh ja. Dan heb je 2 rijstroken naar rechts en dan kan je 2 rijstroken naar links. En dat je dan nog weer een rijstrook kiest en niet de rijstrook wisselt in de bocht, bijvoorbeeld. Oh ja. Dat zijn wel dingen die, als je daar niks over vertelt, gaat het geit fout. Ja, snap ik, ja. Dat je zelfs meer ook met mensen in de auto zitten en ik zei het net. Ja. En die komen er nooit. Nee, dat klopt. Dat is toch voor mij? Even shit. Waar ben ik even nou in? Hebben we nog een mooi voorbeeld? Van een slecht voorbeeld? Van een slecht voorbeeld. Een mooi voorbeeld van een slecht voorbeeld. Ja, er zijn er best heel veel in Leeuwarden. En ik heb even een soort blackout en ik even denk, oh ja, Waar ben ik ook weer? waar ben ik? Nee, wat had ik nou bedacht? Maar ik kan ook zeggen van misschien ook wel een voorbeeld van iets wat heel goed gaat. Je moest op het station nog deel, toch? Maar dat... Oh ja, dat mag gewoon even doen. Net dat het nog geweldig is, maar... Nee, nou, als je hier vandaan komt, dan weet je wel bij het station, daar is natuurlijk een paar keer wel iemand aangereden. Of, ja, de meesten letten daar nu wel. Maar waar leidt dat nou dan? Waaraan? Nou ja, of waar, wie, let de automobilist doet ook niet goed op. En de fietsers, sorry, ik te weinig uit. Heb je een beetje een snelle e-bike, kan je natuurlijk gewoon 30 km per uur. En als je dat volhoudt op dat fietspad, ja, dan ben je zelf ook wel een beetje schuldig, denk ik. Ja, dat iedereen moet daar een beetje afremmen. Wij moeten daar 15, dus waarom zou je wel 30 mogen fietsen? Ja, dat vind ik niet. Nee, dus juist vaak natuurlijk dat de fietsers toch wat een beetje, mag ik zeggen, een beetje de untouchables zijn in het verkeer. Van ik riet gewoon en dan gewoon rieten we dan. Dus ja, als automobilist is toch fout, ja. Maar ja, dat is. Ik vind ook dat daar dan voor de fietsers, of in ieder geval, Nou, ik vind het zo wel opvallend. Dat fietsers soms heel net is. Ik fiets zelfs ook vaak, hè, maar dat fietsers soms heel net uitjoggen. Dat ze gewoon oerstekken zonder überhaupt met te zien. Ja, vind je vreemd? Ja. Dat ik van. Ja, dat is iets wat je volgens mij inderdaad als kleuter al leert. Hè? Van ja, dat is links kijken, rechts kijken, links kijken. Dat denk ik, ja. Maar dat verdwijnt dan toch. Maar ja. En ik heb maar vind je het wel leuk toch, een workersrijschool? Ja, zeker. Ja, zeker. Ja. Net het heel deine ouders zegt van, oh jas, we hebben dit vervelende kruispunt. Nee. Ik vind het juist leuk om dat wel uit te leggen of om daar iets over te vertellen. Of om, als het niet duidelijk is, dat je maar kan uitleggen dat je altijd de beste oplossing moet zoeken. Het is vaak wel een mooi twistpunt in het verkeer. Maar dan zit op feestjes ik wel eens een keer ook in natuurlijk. Zeg van, dit of dat. Ja. Toen ik net begon als instructeur had ik inderdaad mijn vriend ook een nieuw theorie-examen laten maken. Nou, waar gaat dit over? Hij zegt, wat is dit? Hij zegt, moeten ze dit echt leren tegenwoordig? En daar heb ik nog wel eens hoor dat wat oudere instructeurs die het veel langer doen ook inderdaad zeggen, de theorie tegenwoordig gaat nergens meer over. Leer gewoon de basisregels, een paar verkeersborden en de voorrangsregels. Dan komt het wel goed. Maar dat is een beetje hoe toen die vriend uit ziek is. De eerste theorie-examen. Als net slagen dan is dan wordt het niks. Nee. Dat zou wel mooi zijn.
Oh ja, je stelt vaak rijden. Je stelt vaak rijschool houden als je dat moet zoeken. Dat moet je opvallen. Oh, sorry. Oh, dit is een collega? Oh, dit is... Hey, Marinus. Hey, Hoe wat gaat nou? het? Ja, goed. Heb jij nog een leuke situatie in Leeuwarden? Of een gekke situatie in Leeuwarden? Nee, jij wel? Er zijn toch heel veel gekke situaties? Op een verkeerde dag een vlog aan het maken, denk ik. Ja, echt waar? Waar Ja, dan? denk ik wel. Ik zou niet weten wat er gek is. Jij wel? Nou, de discussie was begonnen met hem over het de voetgangersoversteekplek bij de Blokhuispoort. Oh, die is gek, ja. Nou, omdat er geen bordje bij stond dat het niet zo zou zijn. Klopt. Ze gaan ook één weghouden daar Ze geloof gaan ik. ook één weg. Nou ja, dan heb je hier achter het station natuurlijk dat... van de ene kant heb je een B6-bord en van de andere kant lijkt het een gelijkwaardige kruising. Ja, dat is dat bij de Straals, op het einde van Straals. Dat is gek toch? Toch, ja. Ja. Daar zijn we heel vaak achteraan geweest. En de gemeente zegt dus, we hebben te veel borden, dus we doen geen borden extra. Ja, eigenlijk belachelijk, want Ja. ik heb daar een keerje een politieagent bijna in mijn nek gehad. Oké. Een leerling die remde heel hard omdat er even rechts kwam. Ja, logisch. Dat is niet veel. Ja. Ja. Dus, nee, klopt. Maar ja, er zijn vast gekke situaties, ik weet het niet. Nou. Ik overval je. Hey, wegwezen. Jo, Hoi. hoi. Rita, wat deed? Succes hè! Jo. Ja, hoi. Oh ja. Ja, het is wel interessant wat te zeggen, hè? Van Ja, nee. de gemeente wel zijn had van we gaan je altijd volle Ja. bord neer. Oh, dit is een soort van Hij quotum. is Ja. ook voorzitter, of, nee, niet voorzitter. Ja, wel voorzitter volgens mij van de SBV. De Stichting Bevordering Verkeerseducatie in Leeuwarden. Oh ja. Nou, hij is niet voorzitter, dat is Nico Liekema. Maar Die zit hij erbij. zit wel in het bestuur ook. Ja. Dus dat- die, ja. die zijn er wel heel veel situaties ook achteraan geweest. Ook toen ze dat kruispunt bij Westeinde hebben aangepakt van waarom is het niet richting de rondweg meteen 70 of zo. Ja. Iedereen rijdt er altijd te hard en wij moeten daar 50 rijden. Ja, En dan ja. past dat gewoon aan, dat kan daar prima. Maar ja, dat Ja. blijkbaar niet. Nou, ook wel interessant dat er een soort, nou ja, dat, Ja. ik kan wel zeggen bij de gemeente voor de grap. Om te vragen, nou dat zegt, ik ben op beneden en nog een quote van borden. Dan zeggen we, ja, dat ben je ook een, nou ja, je bent een borden hier. Ja, Maar, ik wil zeggen, hier staan er wel eens nou, we halen de volle borden, we doen er niks meer bij. We zijn de volle. Ja. We worden voorrangsweg, ja, maak er niks meer uit de volle borden. Ja. Heb Nee, je ja, maar borden. dat is raar toch? Ja. Ja. Dus dat, ja, dat vind ik op zulke, als het bij de expert dus straks aan het einde van de strand, vind ik best wel een cruciaal bord. En dan denk ik, ja, zet hem gewoon neer. Maar, Ja. Ja, maar ja, het is wel een gemeentelijke wegwijzer, dus die zullen er wel verantwoordelijk voor wijzen. maar ja. Denk ik toch, ja. Ja, dit is wel gemeentelijk. Ja. Dit soort grote wegen, denk ik, kan wel eens provinciaal Maar zijn. ik zou denken van. Je had soms natuurlijk wel op bepaalde cruisepunten natuurlijk. Dat zei je hing jezelf wel op bodem, maar weer nog meer bodem. Dan wordt het ook net altijd beter van natuurlijk. Hè? Van ja, meer bodem maakt het vaak net beter. Of net per se beter, laat ik het zo zeggen. dat klopt, dat klopt. Ja, want dan kun je maar soms, ja, hoeveel bodem mag je wel net tot innemen. Nou ja, dan is dat leuk als je van de Oldenhoven, god weet het straatje, Grootkerkstraat of ja, in het verlengde van de Groene straat. Dus als je achter de Oldenhoven langs rijdt, dat straatje daarachter. Ja, is het maar. Oh ja, nou, ook al die, 6 of 7 borden onder elkaar, geloof ik. Ja, over dit ik wel. Ik bedoel, dat stretch tussen tros zeker. Daar, God, wat zit daar lekker weer? Daar zitten fietsenmakers zitten er volgens mij. Geweldig. En dan ben ik gewoon benijd van, er best nog een rijschoolhoudster. Is het nou iets wat het vroeger altijd worden? Nee, ik ben altijd verkoopster geweest van keukens en badkamers. Oh, weet je dat? En ik was de oprichter samen met iemand bij ons uit het dorp van de eerste escape room in Noord-Nederland. Oh, waar komt En dat ze heb bij ik, dan ook, vreeg je mij? Nou, ik ben geboren in Voorst bij Apeldoorn. Oh, En ik heb hiervoor in Scherpenzeel bij Wolfga gewoond. ja, En toch nou- wel, ja. Ik nou- was West, dacht ik, ja. Nou woon ik 4 jaar in Leeuwarden. Ja, zo ja. Maar wij moesten niet een rijschool houden worden, want die is zo mooi hoor. Dat is een heel lang verhaal. Moet ik dat op de vlag vertellen? Nou, dat weet ik niet. Ja. En geen spijt van gehad. Nee, hè, nee, wat maakt het nou zo leuk dan? Wat de interactie of gewoon de... Ja, dat je toch uiteindelijk van iemand die bijna niet weg kan rijden, soms ook wel hoor, maar soms ook inderdaad niet weg kan rijden, ineens een goede chauffeur maakt, zeg maar. Ja, dat Ja. is toch wel... Misschien het groeiende zelfvertrouwen, het ja, hier echt wat omleren. de zin zeg maar, om te leren, het auto leren rijden, te triggeren, zeg maar. Dat
Is het niet favoriete leerling die gewoon eerst nog helemaal niks kent? Dus dit is zeker even wat leren. Nou ja, de favoriete. Kijk, het is ook heel leuk als je er wel eentje hebt die heel handig is. En het eigenlijk ook kan. Want ik heb ook wel jongens in de auto die doen al aan autocross of zo. Oh ja. Of de overmoedige chauffeur misschien. Die denkt van ik ken alles al heel goed. Ja, die zijn lastig. Want die zijn ook vaak dat niet. Die willen dat ook niet aannemen. Nee, maar ik kan het al. Dus wat zeg jij nou dat ik het niet kan? Ja, die zijn wel echt lastig. Ja. Maar van de jongens die of van een boerderij komen, die al trekken kunnen rijden. En die al een beetje autocross doen of dat soort dingen. Die hele vlotte, dat is ook heel leuk natuurlijk. Klopt, ja, ik zie het voor Echo, hè. Dat is dan, ik zie dan, mijn neef die dan voor een schakelbrommer en dan koest al. En dan wist je al een beetje van, zo werkt een kappeling, hè. En als hem opkomen letten, ja, dan wist je al eigenlijk al heel wat van de basis natuurlijk van het rieden. Ja, qua bediening is er dan niet zoveel meer te vertellen. Nee. Als je het al onder controle is last, dan is het al een heel eind, denk ik. Ja. Dan krijg je niet veel meer recht op het verkeer zelfs. Ja, en toch heb je dan nog wel vaardigheden of beheersing van het voet waar ze nog nooit over na hebben gedacht. Maar het valt altijd te verbeteren. Ik leer ook nog steeds. Ja. Niemand rijdt de 10, ik ook niet. Dus dat wil ik net zeggen, maar... Altijd, altijd een stukje verbetering. Ja. Zo. Even kijken, ik werd sowieso aan het praten. Ik ben volgens mij ook de enige vrouw die niet 33 meter kan of zo. Oké. Ik dacht, we gingen ook mee. Ik heb geen jas, is het maar. Nee, wat zouden we net... dan moeten we misschien even heen. Dat was toen dacht ik al. Welke weer denken we? Ja, ik ben zelf... achter het station. Of achter de Oldhoven. Oh ja. Goedemorgen. Ja, ik ben zelf wat goud, dus soms zou ik vergingen, hè. Ik praat ook heel iets terug in en dan ga ik wel horen dingen. Ik net gek dat er een beetje van misschien. Nou, dat is eigenlijk mijn probleem. De eerste keer dat ik hoorde, toen zag ik dus. Ja, eigenlijk weer toen te gezellig met de examinatrice, hoe zei dat? Ja, dat kan. Dus we gewoon net een goed gesprek, maar gewoon een gesprek. En die was heel gezellig, maar op een gegeven moment toen zei ik net meer dat er fietsers om elkaar kwamen. Ja. Ja, het gevaar, dat denken ook heel veel in. Als je tegen ze praat, dat ze dan ook eens naar je moeten kijken of zo. Oh ja, dat is natuurlijk met autorijden. Nee, dat moet je niet doen. Want natuurlijk, nu zoals je gewoon wel als het zijn worst. Kijk, normaal gesproken is je natuurlijk tegen iemand praten en probeer je iemand aan te kijken. Maar in de auto moet je dat niet doen. Want dan gaan we we zijn wel heel beleefde mensen natuurlijk. Ja, nee, zeker. Maar het verkeer moet je soms niet te beleefd zijn. Nee, dan ben je weer te mat. Dan zit je weer te mat in de auto, rijd je net in de auto. Dat ken natuurlijk ook nog. Dus dan kom je weer in de Oostergo. We hebben niet alleen hier, hè, maar dan komt ze van die andere kant. Hè. Dan heb ik zelfs ook weer te vaak geteld. Dan was daar wel goed voor sorteren. Of hier inderdaad ook, hè. Ja, eigenlijk is het zo dat je van een linkerbaan op een linkerbaan uitkomt. Of van een rechterbaan op een rechterbaan. Ja. En dat begrijpen heel veel mensen niet. Heel veel mensen denken dat als ze op de linkerbaan staan, bijvoorbeeld als je vanaf de andere kant komt en je hebt dan 2 naar rechts en hier kun je uitkomen op 2 naar links en 2 rechtdoor. Dat de linkerbaan is voor de banen die linksaf komen en de rechterbaan is voor de banen voor rechtdoor. Maar zo werkt dit niet. Dus daar ligt nog een kladblokje in de deur. Misschien staat dat tekeningetje er nog wel op, want die doe ik echt wel. Ja, hè? Bijna iedere dag teken ik hem een keertje uit. Ja, jongens. Ook nog tekenen. Ook nog tekenen, ja. Nou. Dat zit erfenisje misschien wel wat ik over heb gehaald van de keukens. Ah, zo ja, keukens tekenen. Ja. Een goede vriend van mij die verkocht voor, hè, keukens, ja. Oké. Denk ik. Of weer nog badkamers. Ik ben altijd in de war. Ja, ik heb beide gedaan. Oh ja. Maar je zit nooit in de kraan. Ik verkeer met no kraan. Die is in het meer. Ook een apart vak. Ja, iets meer. Maar ik het zei, is meer gericht richting op één deel van het geheel. Dan was ik wel een beetje meest van beroep van keukenverkeer, maar. Dat ze daar wat nog, volgens mij heeft iedereen wel best een rustig ook.
Oh ja, we een Aldenhoven. We een Aldenhoven. Nou, dan heb ik al heel wat, hè? Dat denk ik. Hoe je denkt, heel jaar per se om te rijden, hè? En dan hoor ik net, dit is van mijn eigen rijcapaciteit. Ja, dan weet ik toch wel dat ik slecht ben. Dus, ik moet net te weten hoe slechter het is, zeg maar. Dat was helemaal leuk geweest. Ja, nou hoor ik keer misschien. En dan kreeg ze volle commentaar. Ja, wat zeg ik daarvoor zeggen? Je had natuurlijk nog meestal meer dan 20 jaar dat ik meer rijbewijs heb. Dus ja, dan stiepen er altijd dingen in die natuurlijk die net zo correct zijn waarschijnlijk. Natuurlijk, wij leren nou ook leerlingen dat ze niet meer met hun handen voorbij 12 of 6 uur mogen komen. Oh ja. Dus dat ze moeten doorgeven bij het sturen. En dat is omdat er nou natuurlijk tegenwoordig in bijna alle auto's een airbag zit. Zou die bij een ongeluk uitspringen en jij zit net met je hand voor je stuur. Ja, dan heb je eerst een gebroken neus voordat die airbag wat doet. Ja. Dus wij zeggen, doe maar doorgeven, dan heb je daar minder last van. Oh zo, ja. Maar vroeger weer het overpakken, toch denk ik. Ja, natuurlijk. Wij doen allemaal nog zo eigenlijk, hè. Ja. En dat is... Dat mag dat met doen? Dat in principe niet. Nee, bij bijzondere verrichtingen of zo is het wel toegestaan. Maar we leren inderdaad doorgeven. Oh, oké. En bordenwassen is ook... Ja, dat is natuurlijk... dat had dan nooit mochten, toch? Maar dat, spreek je nou iemand die al 40 jaar rijdt? Ja, die doet dat echt nog wel. Ja. Dat is ook niet meer af te leren. En het is gewoon een dingetje wat zichzelf onleren naar de rijlessen. Ja, ja. Of zo'n pookje met zo'n draaidingetje erop. Ja. Maar dat doen we heel ouderwets. Dat is in de trekker. Ja. Oké, dus doorgeven, dat is het idee. Dat is het nieuwe sturen, ja. Doorgeven is het nieuwe sturen. Nee. Ja, dat is ook een heel ding. Het was toen ook een heel dingetje, het nieuwe rijden. Dus het zijn nog, ja, dat is natuurlijk dat je eerder schakelt. Hè? Ja, nou liet ik zelf in de automaat, dus op zich zeker in de eco-stand en dan dat het zichzelf. Maar even kijken. Nee, dat is weer wel een ding inderdaad. Je hebt nieuwe rijden, ja, 50 in de 5 of zoiets. Ja. Ja, dat zegt mijn auto ook. Hoor. Oh, jullie hebben hier het zevenpaard. Nou ja, dit zevenpaard. Ja, fietsen er doorheen. Ja. Nou, waar we dan van? Ik wacht. Ja, daar kan je niks tegen doen. Even kijken, wat gaan we zo Aldenhoven. Ja, gewoon een trolley. Ja. Kom je weg, dit is het vat. Ja. Je hebt er al een broek van mij? Je een broek van mij zien? Nee. Je zit maar hier maakt er een broek van. Nee. Dat is een negeren gewoon. En die moet je in de steken. Meest genegeerde zevenpaard van Leeuwarden. Ja. Voetgangers dan. Ja. Oh. Misschien. Ja. Ja, en al die U's en A's en die moet je er straks nog weer tussenuit knippen? Of zeg je een A? Nee. Ik knip er niet zoveel in hoor. Dat is voor mensen hartstikke leuk natuurlijk. Hè? Nou. Het is een soort taxi. Dat had ik wel. Ik dacht achteraan een wolkje in mijn... Alleen dat wat les, want die zit vast in mijn auto. Maar ik kan als een dashcam. Dus dan gaan ze mooi de beelden gewoon op het dikke liggen. Maar die had ik nog net, maar goed. Nee. Nee, die heb ik gezien met je trekker in Burgum. Ik heb nog even wat vlogs teruggekeken. Oh ja. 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 Ja, dat wil ik wel eens. Ja, wat zit er zeggen. Oh, dit vind ik trouwens ook een napunt. Dat niemand stopt als daar een vrachtwagen achteruit bij de Jumbo moet in. Oh ja, want dan heb je natuurlijk die laden en lossen. Ja. Ja, maar meestal ga ik geen geduld. Hè. Dat is toch niet te doen voor die chauffeurs? Ik had laatst een boek lezen. Ik lees ook wel eens een boek. Zo. Ja, goed hè? Dat heet Het Recht van de Snelste. Oké. Kent het? Nee, ken ik niet. Nou, dat is dus een boek dat gaat over het verkeer in Nederland, of in ieder geval over allemaal in bak. Ja. Maar het komt er eigenlijk op deel dat het recht van de snelste, dat zei het al, de auto is natuurlijk uiteindelijk de snelste. Dus eigenlijk is alles inrichten op de auto. En het maar doorstromen, het maar snel. Ja. En dat is eigenlijk misschien de verkeerde manier van denken. Ja. Maar goed, wat je dat interessant vindt, lees het boek zelf. Hè? Want dat zeg ik ook wel eens aan de wet van de snelste. Het is bij de... hoe heet het? Wegversmallingen of zo, waar geen bordjes bij staan. Dan is het maar uitmaken wie er het eerst is, wie
wie het snelst. Dus wie het snelst is. Ja, dan is het, dan letterlijk. Dat zal jij wezen dan het recht van de meest hoffelijke. Ja. Die komt nergens. Nee, die staat. Nee, want inderdaad, we hebben allemaal haast tegenwoordig. We willen even graag vooraan staan. Wieso het is, de auto Noord, ik dan gewoon hurt erin natuurlijk. Het is gewoon een voertuig waarbij je gewoon, je kan gas intrapen, je kan hurt. Maar dat is ook wel, we hebben ook wel bij bijvoorbeeld Friesland Campina, daar heb je die wegversmalling, hè? Net na het spoor moet je weer, twee banen wordt weer 1. Ja. Oh, dit is heel goed. Ja, twee banen wordt weer 1 en dan, daar willen mensen eigenlijk op het kruismetal weer allemaal gaan invoegen. Ben jij dan degene die helemaal zoveel mogelijk gebruik maakt van die invoegstrook, zeg maar. Dan vinden mensen dat weer heel gek. Terwijl dat is eigenlijk de regel. Maak gebruik van de hele... Ja, dat doe ik ook niet, hè? Ja. Ik bedoelde dit. Hoe heet dit nou, dit straatje? Ik ben echt... Ja, dit is Grote Kerkstraat. Dit, ja? Ja, zeker. Ja, ik ben er, dus dat weet ik wel. Maar kijk, tel eens even. Hier hebben we 1, 2... Oh, ja, hier komt heel veel borden neer. Ja. Laden, lossen. Ja. Ja, je hebt heel veel borden neer te lezen. Maar als je hier maar in principe... uitzonderingen, allemaal... P-zone, dan maakt je gewoon erin. Nee. Ja, dat is het belangrijkste, zit bovenaan. Daarom, ik zeg ook altijd, lees maar van boven naar beneden. Ja, boven naar beneden, ja. Dan zegt de eerste A dat je er niet in mag. Nee, daarom, kan je wennen. Je zou de uitzondering nog kunnen lezen, maar wij zijn niet voor te laat en te los. Dus dan valt het wel mee, maar dan denk ik, op zo'n kort stukje mogen er ook al zoveel borden aan. Ja, inderdaad, ja. Maar ja, doe maar het... Doe maar weer, hè? Ik kan er een boek over schrijven. Ja, nou doe maar. Ik zeg toch het. Ja. Nou ja, dat heb ik wel eens gezegd met een oud collega van mij. Dat gaan we doen. Zij noemen het altijd de wonderenwereld. De wonderenwereld van de rijschoolhouders. De rijschool. Ja. Dat ik toch, ja. Ja, het is natuurlijk wel zo. Het is een leuk... Ik zei even zoeken wat zei ik weet niet nog steeds. Grote Kerkstraat, ja, ik heb dat van ja. Eerst wie het nou ook net zou, toen kreeg ik een brief, zei van dat ze het inderdaad als een uitzondering. Ik koos een brief bij die haast, dan hier is, dan krijgt die brief zelf van hé, ik ben hier. Ja. Dat hernamt. Ja. Hernamt. Herman? Nou, ja, hernamt. Hernamt, dat is achternaam, ja, ik weet het. Nee, weet ik niet. Ik weet het niet. Hikt? Hikt, ja, ik zeg hem. Ja. Duitse noemwoorden nooit leuk om te lezen, hè? Wat zit erop? Ja, dit vind ik inderdaad. Onbekende bellen. Dat gaan we niet. Nee, ik is zo waarom naar de... Nee, het Zuiderplein zit het wel, dus... Ja. Nou, best nog. Even kijken, met een voetganger. Ja, een voetganger. Die zult dat bremstig. Zie je? Dan maar ze machine. En bij de nachtopvang. Waar zit het hier? Ja. Okay. Nou, super. Hey, was het nou mij? Was het een bak koffie of zo? Of iets dergelijks? Nee, ik ga richting de Asterstraat en dan ga ik mijn volgende leerling ophalen. Dat is een Brit. Ja, nou, heel goed. Hartstikke bedankt, hè? Voor die tijd en voor de uitleg natuurlijk, hè? Ja. Soort succes. Succes, ja. Mochten ze nog eens een keer wat geks zien, kom maar lid mee weten. Dat ga ik doen, zeker. Nou, in ieder geval hartstikke bedankt voor die tijd. Ja. En dan zal ik wel even... oren ding doen. Je zegt geen werken. Nee, ik doe niks van. Ik vind me niks van. Ik vind me een hobby. Ja, hobby. Nee, super. Hey, dankjewel. En tot de volgende keer. Yes. En als ik de oude zin kom, dan zeg ik gewoon omheen, man. En ik zal rekken houden met de zebrapaden. Ja, goed zo. Top. Hey, dankjewel. Hoi. Was de andere kant erin? Of, Nee, ik ga nog even naar... Nou, dan hebben we dus een stukje sponsoring natuurlijk, hè. Dit is die website. Ja, super. Mark Go. Mark Go. Nou, dit mag hij ommelden dus als er iets is, heel joost. Ja, goed. Moest nog echt voor motorrijbewijs, toch? Ja, zeker. Ja, of zeker zelfs, ja? Ja, dat die tijd komt er nou weer aan, hè. Dat is lekker, Ja. de zomers, ja. Ja, echt voor motorrijbewijs. Ook voor motor. Nou, super, hey. Dankjewel. Yes. En veel succes, hè. Gaat lukken. Geweldig.